Welkom BOOGSCHUTTER mensen. Het is een week van de 13 of juni tot en met de 19 juni. BOOGSCHUTTER mensen, emotionele situatie in deze week. BOOGSCHUTTER mensen, dat is in relatie met een Leo. Je gaat deze Leo blog. You recognize that it is tijd om deze Leo the nest te fly. En je laat het zo. Communicatie met een ram levert op heel veel verdriet. Mensen nou recognize de communicatie tussen jullie boodschappen en een ram. Heel veel van jullie boodschappen blokt jezelf from a Leo, omdat je recognize that this Leo is niet wie hij of zij zegt dat ze is. A standby person is nou achtergekomen wat precies is gebeurd. And recognize that a mens creëert heleboel chaos. Succes voor jullie boodschappen dat had some sort of problemen met een stier. Sommige van jullie boodschappen gescheiden van een stierman. Deze stierman en zijn partner create problems, maar het wordt opgelost. Heel veel van jullie boodschappen gaat even achterkomen wat is gebeurd en wat de maag heeft gedaan. Mensen krijgen inzicht over een steenbokman en recognize hoe een steenbokman is rijk geworden. Is door onder mensen, chaos voor onder mensen met zijn zaken, met zijn huis, met zijn dingen. En dat is hoe ze nemen mensen huis over. En jullie boodschappen, want een corporation en een lawyer gaat nou achterkomen dat deze man mag chaos voor mensen, zodra deze mensen gaaf op en hij kan ze zijn property of zo overnemen en mensen gaan nou recognize hoe deze steenbokman is rijk geworden. Heel veel mensen gaan recognize dat jullie boodschap en deze steenbokman zijn goede vrienden of kennis of is zus of broer. Een maagvrouw is nou in heleboel problemen omdat mensen recognize dat de maagvrouw en een stier zijn kennis. Mensen krijgen inzicht en krijgen data en informatie. En ik zie dat some sort of onderzoeker of lawyer hun wens en droom is nou in vervulling omdat die hebben nou data en informatie om een maag en een tweeling op te pakken. Dat is een groot beoordeling voor een maag en een tweeling. Mensen nou gaat de bankrekening van een kreef even onderzoek omdat mensen recognize wie de bankrekening van een kreef is ook geopend. Mensen recognize dat jullie boodschappen mensen en de bankrekening voor een kreef geopend. Dus heel veel mensen gaan nou achterkomen en recognize de oneerlijkheid van mensen around jullie. En er is heel veel communicatie. En wanneer we zeggen communicatie met waterman mensen zitten een situatie te onderzoeken en recognize de communicatie tussen een ram en een maag levert op heel veel informatie. Een huge succes over een stier. Mensen recognize dat een stierman en zijn vrouw, dat is een maag, hebben dingen gedaan dat was niet door de bocht. Mensen in authority now is blij. Mensen in authority now recognize dat chases, de dingen dat is gebeurd zonder hun om te weten en recognize dat de stierman en zijn vrouw hebben dingen gedaan. En die is nou achtergekomen hoe deze mensen kunnen pullen zoveel dingen af en geen alarmbel is overgegaan. Geen succes omdat mensen in authority is nou achtergekomen iets over een contractual overeenkomst en recognize dat jullie stiermensen of jullie steenbokmensen was hier achter some sort of a contractual overeenkomst that was creëerd. Kennis gaat best wel jullie helpen om te vertellen dat een steenbokman was niet goed bezig en wat een steenbokman heeft gedaan. Mensen krijgen inzicht en krijgen een inzicht van dat een steenbokman was niet goed bezig en mensen nou recognize dat deze persoon, hoe lang deze persoon
creëer heel veel problemen. A bank financial institution now gaat recognize that a conflict with a crave en een weegschaal gaat heel veel informatie opleveren. Omdat a crave en een weegschaal is nou een heleboel problemen. En conflicts met een Leo en een weegschaal leveren op heel veel informatie. Omdat mensen nou recognizen dat een Leo en een weegschaal was hier achter heleboel geld te verdienen aan de volste benodigdheid. Nou, as you see, conflicts, omdat de maakvrouw is in een heleboel problemen. Een maakvrouw en zijn man, dat is een stier, is nou in een heleboel problemen. Mensen krijgen inzicht van wat deze maakvrouw en deze stierman heeft gedaan. En daar is, weet je, jullie boodschappen creëert heel veel problemen voor een stenboog, maar een stenboog komt hier uit. Omdat mensen gaan nou recognizen wat jullie boodschappen heeft gedaan. En dat jullie boodschappen als een stenboog person teken gewerkt voor een heel lange tijd. Omdat jullie boodschappen gaat in gesprek met een stenboogman aan. En gaat aan de stenboogman vertellen hoe jullie hebben gecreëerd chaos voor iemand. En ik zie groot conflict, want het moment voor een Leo. En jullie boodschappen wordt blij dat je hebt zoiets als, ja, ik ben hier over. Dus een advocaat gaat zeer blij achterkomen een situatie. En als jullie boodschappen is een advocaat, je gaat een crave opgeven voor wat een crave heeft gedaan. En is het zo is het, jullie gaan nou recognize dat, ik zit echt aan de verkeerde kant. Dus communicatie levert op heel veel informatie. Een crave gaat even vertellen dat jullie boodschappen was degene dat heeft some soort van bankrekening geopend. En jullie boodschappen wordt gepakt in een problematische situatie. Omdat communicatie van een crave gaat even vertellen dat jullie boodschappen uit een bankrekening geopend. Dus waarheid komt even boven water. Dus een stierman en zijn vrouw dat ze maken is in een heleboel problemen. Communicatie levert op dat ze zijn connected met een stenboogman. This is een rijk stenboogman dat manipuleert situatie in order te krijgen wat hij wil. En mensen gaan nou recognizen hoe deze persoon heeft gemanipuleerd. Heleboel mensen om te krijgen voor zichzelf wat ze wil. En mensen gaan nou recognizen hoe ver deze stenboogman is gegaan om wat hij wil te bereiken. Dat deze man is te ver gegaan. En mensen komen daarachter. Heel veel mensen nou recognize dat jullie boodschap aan deze stenboogman zijn vrienden of kennis of familie. Een bank financial institution gaat nou recognize dat jullie boodschappen had de bankrekening geopend voor deze stenboogman. En jullie zijn vrienden. Dus ik weet niet wat jullie boodschappen had gedaan, maar jullie boodschappen wordt gepakt voor een situatie, omdat die gaat niet alleen een Leo geblokkeerd, maar een stenboogman wordt ook geblokkeerd. Mensen hebben gezien door communicatie met jullie boodschappen en een maken, krijg inzicht over some sort of a contract dat ik crave heb gehad. En mensen nou krijgen inzicht hierover. Heleboel problemen komen voor jullie boodschap vrouw met een bank financial institution. Omdat de bank financial institution gaat jullie aanklagen om some sort of a rekening te openen door de verbruikster van iemand onder naam. Informatie komt uit en de informatie dat komt uit levert op some sort of support voor
voor iemand, omdat mensen nou recognize dat een maakvrouw en wat een maakvrouw heeft gedaan, mensen ook right in zich kan recognize een oneerlijk spelletje van een maakvrouw in een bank of financial institution. Dus wees voorzichtig en ik ga het even zeggen. Fijne week. Namaste.